Het EK is nog niet in zicht en we zitten al volop in oranje stijl. Hoe zit dat? Er moet iemand de eerste zijn natuurlijk, hè? En daar zijn wij volgens mij, toch? En na het succes tegen Tsjechië dachten wij van nou, dan moeten we niet te lang meer wachten. Anders komt daar de hele meuk eraan. En daarom hebben we nou wienersnitzels vastgemaakt. Ja, die zitten meestal gewoon in ons hoofd. Wij komen s'nachts uit bed en dan schrijven we het op. En dan volgen we de studio in en in de dagtijd product klaar. Nee, er worden natuurlijk heel veel feesten georganiseerd rond het EK. En de mensen die weten nu dat wij iets hebben. Dus ja, ze kunnen ons gewoon boeken natuurlijk voor het EK. Ja, dat is gewoon geweldig. En je ziet dan TV Oranje, jullie hebben zelf een heel leuk festijn binnenkort. Vroeg. Dat is ook heel vroeg. En ja, dus het leeft gewoon al. En ik zeg al, vooral nadat ze zeg maar, van Tsjechië hebben gewonnen, merken wij gewoon overal in het land dat daar gewoon vraag naar is. En dan kan het eigenlijk nooit te vroeg zijn, want het is weer zo het EK natuurlijk. Hè? En waar gaat Nederland eindigen? Ja, die gaan kampioen worden natuurlijk. Daar gaan we voor, hè? Ja, dan vinden wij gewoon dat wij de eerste zijn die met een liedje komen. Dat wij gewoon dan tijdens de finale een liedje mogen zingen. En met de huldiging volle bak aanwezig moeten zijn. Dus bij deze is het eigenlijk afgesproken, toch? Houd gewoon in de gaten, jongens, want we gaan er binnenkort komen met onze nieuwe zomersingle. Dit is gewoon eigenlijk een singeltje tussendoor. En de zomersingle die mag wel verrassend genoemd worden, zeg maar. We mogen er niks van zeggen, maar dat is wel helemaal super. Je begint nu over een zomersingle, daar moet je ook meer over kunnen zeggen. Ja, het is gewoon een zomersingle. Uit het geheim, jongens. Het onderwerp is uit het geheim. Niemand is er nog op gekomen. En wij komen ermee, let op, hè.